Even vervelend hoor. Hoofdschaar ingeslikt. Hoi, wat leuk dat je kijkt naar deel 2 van werken als verpleegkundige in de gevangenis. In deel 1 hebben we kennis gemaakt met broeder Rick. Hebben we de verzorging van schotwonden gedaan en zelfs het toedienen van GHB gezien. In deze aflevering laten we je nog meer facetten zien van werken als verpleegkundige in de gevangenis. We gaan nu naar een meneer toe, die is bekend met diabetes. Die heeft een bloedsuikerdagcurve. Ja. Dus die gaan we even prikken. Ga jij hem prikken? Ja, dat is goed. Oké. Okay. Even vervelend hoor. 1, 2. Een druppeltje weg. Daar heb ik wel genoeg. Een watje? Ja. Kijk of die het doet. 8.3. Daar doen we het voor. Ja? Oh. Kom straks weer bij je terug, oké? Okay? Oké, okay, goed zo. Bedankt, hè. Dag. Bye. Ja, ik weet alleen niet of hij al ontbeten heeft en alles. Nee. En of dat hij insuline gebruikt. Dus dan zou ik eigenlijk even allemaal moeten weten. Ja. Om echt te kunnen zeggen, is het goed, ja of niet? Ja, ja. En wat hij normaal voor suikers heeft. Ja. Nou, dat kunnen we gaan nakijken, want we gaan dit natuurlijk invoeren in het dossier. Ja. Even kijken. Nou, vanmorgen had hij dus een 5,6. Hij heeft natuurlijk waarschijnlijk na 8 gegeten. Ja, hij heeft al ontbeten inderdaad. Omhoog. Ja. Wat maar... krijgt hij dan in de ochtend? Nou, dit is alles wat hij krijgt. Glyfosine krijgt hij 3 stuks 's morgens. Oh ja. Dus dat is 90 milligram. En metformine krijgt hij 2 maal daags, 500. Subcutaan insuline inderdaad staan. Dat is 1 keer 20 eenheden per dag. Ook om 8 uur. Dus dat is een lang werken, ja, hè? Precies, ja. Dus die doet dan natuurlijk 24 uur aanhouden. Ja. Ja. Dus ja, het is eerst een beetje zoeken van, joh, wat eet hij allemaal op een dag? Ja. Want wij bieden maaltijden aan, maar tussendoor kunnen ze zelf hier ook nog van alles pakken. Ja, ja, ja. Dus daar is een diëtist erbij betrokken, hè? De dokter hier, die kijkt ernaar. En zo stemmen we zeg maar, met z'n allen af wat hij moet hebben. Ja. En deze meneer, hè? Want die is hier al lang. Ja. Taalbarrière dan? Ja. Dan denk ik ook wel eens van, ja... Hoe lang moet dan zo'n man nog hier op deze manier leven? Ja, dat zijn lastige dingen. Ja. Ja, dat vind ik ook moeilijk. Ja, deze meneer zou in een reguliere gevangenis, die komt daar niet goed aan bod. Want nee. Die heeft gewoon zorg nodig. We begeleiden hem ook met de ADL. Douchen, wassen, aankleden. Dat doen ze in de gewone gevangenis, nee. Doen ze dat niet. Nee. Dus dat is lastig. Ja, waar zou hij dan naartoe moeten? En dat, Want je denkt bijna, maar dat is weer wederom mijn misschien naïviteit. Van zo'n man, ja, die kan ook niet meer zoveel. Hij had een rollator stond voor hem. Ja, dan moet je hij wordt met een rolstoel wordt hij vervoerd. Ja, dan moet je dus hier nog... Ja, dat is wel heftig. Ja, dat zijn best wel ethische vraagstukken. Ja. Ja. We gaan nu naar een patiënt waarbij het onderbeen is geamputeerd. De heer had een ontsteking aan zijn voet die niet goed verzorgd werd. Hierdoor is zijn been gaan ontsteken met alle gevolgen van dien. Hij heeft het hier moeilijk mee en vertelt hierover. Ik begin naar de dokter. Ah, is goed, paracetamol. Ah, het komt goed, paracetamol. Benen beginnen te verrotten. Nee. Ik zeg, dankzij het personeel en die verpleegkunde, die zeggen. Nee, dit kan niet meer. Dit. Wij willen dit niet meer hebben, want wij kunnen dit niet zien. Toen pas hebben ze mij naar het ziekenhuis. Ja, te laat. Ja, ik opereer alle soorten draden helemaal. Het is niet gelukt. Na een week nog een operatie. Jongen, ik heb gesoffer, man. Ik heb gesoffer. Ik heb nog nooit zo pijn en psychisch in mijn leven, man. Terwijl ik heb heel wat meegemaakt, hoor. Ja. En, op de laatste mijn poten afhaken. En dat gebeurde in een paar dagen achter me. Ben ik wakker, poten is weg. Ja. Dat is maar je moet dat een plaatsje gaan geven, vriend. Want dit gaat. Dit is ook heel heftig. Je maakt jezelf helemaal gek zo natuurlijk ook. Ja, maar. Terwijl ik heb mijn straf al uitgezeten hoor. Ja, luister, we gaan hem weer verbinden. Ja. Goed? Ja. Ontspannen. Ja. Ja. Maro is mijn collega, die is hier vaker geweest bij deze meneer. En die weet eigenlijk precies wat we moeten gaan doen.
Want we gaan het verbandje aanleggen omdat we die stomp een beetje willen klein willen maken. Ja. Dus het verhaal is een infectie die verder is doorgevoerd, waardoor dus die amputatie, en nu zit het met agraven, noemen ja, we dat. Dit zijn agraven, dat zijn inderdaad nietjes. Nietjes. En die kunnen wij op een gegeven moment eruit halen. Dat doen we dan om's de beurt. Ja. Dus dan laten we er eentje in, eentje open, eentje in. Anders kan het springen. Ja, ja. Heel goed. Ja. Dus nou, we hebben hem al schoongemaakt, die wond. Dus hij ziet er eigenlijk wel vrij rustig uit, moet ik zeggen hoor. Ja. Ja. Het wondvocht valt eigenlijk wel mee. Heb je er veel pijn aan nu? Nee, ik heb geen pijn, maar het is gevoelig. Oké, oké. Nou ja, daar hebben we een speciale stompswachtel natuurlijk, hè? De manier hoe we dat moeten doen. En dat wordt gedaan over een stukje, nou één natuurlijk fixatie, maar twee ook denk ik voor vocht, toch? Juist, voor vocht. De doorbloeding. Ja. Te stimuleren. Inderdaad, en ervoor te zorgen dat hij niet op gaat zetten. Mm-hmm. En ja, goed, als deze meneer ooit een prothese krijgt, dan moet dat been natuurlijk mooi slank zijn. Ja. Kan hij weer gaan oefenen met lopen, natuurlijk, ja. Hij heeft u wel eens last van die, dat noemen we fantoompijn, dat u het gevoel hebt, ik moet me kittelen aan mijn voeten. In het begin, maar nu ben ik de fantoom de baas. Hij is de fantoom de baas, ja, mooi. We gaan hem eerst even vastplakken. Na een amputatie is het correct verbinden van de stomp belangrijk. Hierdoor zorg je ervoor dat het oedeem in de stomp afneemt. Zo krijgt de stomp de juiste kegelvorm. Dit is nodig zodat de prothese goed kan aansluiten op de stomp. Zo! Ja. Kijk! Nou, dat was hem! Ja. Ik voelde me net als een koning, man. Mooi, hè? Ja. Koning, ja. Ja. Nou, kerel, dankjewel. Ja, welkom. Ja. Spoedig herstel voor u. Dank u wel. Tik hem aan. Ik kan alles goede wensen gebruiken. Nou, alle goede wensen, zo is dat. Dan doen we straks nog drie, goed? Ja, dank je. Oké, dag. En wat ik me ook nog afvroeg, omdat deze mensen, sowieso als je in de gevangenis bent, minder buiten komt. Ja. Dan kom je ook toch vitamine D tekort. Ja, als we merken inderdaad, er wordt standaard bij iedereen bloed geprikt. Ja. En er wordt gelijk gekeken naar een bloedbeeld. Gehalte. Nou, en als daaruit blijkt dat soort dingen te laag zijn of, goed, noem maar op. Dan kunnen we dat aanvullen met vitamines en dat soort dingen. Ja. Ja, wij lopen in de zon als we denken we gaan Dat kan niet zomaar. Nee. We hebben het al een paar keer gehad over camera's. En goed, en dan kan ik dus kijken hoe iemand erin zit, of ze rustig zijn of niet. Mm-hmm. Nou, zie ik iets geks, dan bel ik naar boven, naar de PUW. En die kunnen dan gelijk naar die cel gaan om te kijken wat er aan de hand is. Ja. Deze meneer is gisteren binnengekomen. Ja. De afspraak is dat de eerste 24 uur iemand penitentiair onder de camera komt te liggen. Om te kijken hoe zich ze de eerste 24 uur houden. Ja. Deze meneer is hier in verband met GHB, detox. Dus die is aan het afkicken. En deze meneer is een voedsel- en vochtweiging. Ja, dit voelt natuurlijk heel gek. Ja, dat je iemand bespioneert. Nou, zo voelt dat natuurlijk. Ja. Alleen, we doen dit natuurlijk voor hun eigen veiligheid. Nou, dan gaan we even naar de röntgen. Nou, Monique is onze fotospecialist. Ja. Radioloog? Nee, dat niet. Maar hoe zeg je dat? Ik ben radiodiagnostisch laborant. Oh ja. Ja. En volgens mij had je ook wat foto's, hè, om te laten zien. Ja, we hebben wat foto's. Mm-hmm. Ik heb wat oudere foto's. Dat zijn meer, zeg maar, nog op de oudere manier hoe foto's maakten. En wat hier vooral ook veel binnenkomt, zijn natuurlijk mensen die slikken. Hier bijvoorbeeld is er een halve schaar ingeslikt. De schaar zit nu, zeg maar, half maag, half in de darm. Jeetje. En dit wordt dan meestal wel verwijderd. Met röntgen heb je natuurlijk zo dat je natuurlijk verschil krijgt in contrast. Lucht wordt altijd zwart op een foto. Bot bijvoorbeeld heeft weer een andere dichtheid, dus dat zie je dan weer beter op de foto. Dit is een schotverwonding met hagel. Hagel, als dat explodeert, krijg je allemaal kleine kogeltjes. Dus bijvoorbeeld nu lijkt het net alsof het allemaal in de long zit. Maar in de tweede richting zie je dus dat eigenlijk ook merendeel aan de buitenkant ligt. Ja. Dit gebeurde ook nog wel eens als ze een doosje tevoorschijn toverde. Dit komt meestal wel op de normale manier naar buiten, met de ontbijtkoek. Wat we hier ook een tijd gehad hebben en wat nu allemaal naar Schiphol is gegaan, zijn natuurlijk de balletjes slikkers. Mm-hmm. Zo gevaarlijk, hè? Ja, het is heel gevaarlijk, want als er maar eentje knapt, dan is het klaar. Ja. Ja. Wat een leuk bestek, wat ze natuurlijk hier wel krijgen. Ja, dat je doorgeslikt krijgt, hè? Ja, ja. Kogeltjes zitten en nog waarschijnlijk een kogelrest. Je zegt het zo van, hier zit ook nog een kogeltje. Worden hier ook spulletjes verstopt? Denk aan als ze hun
aansteker niet af willen geven. Dan stoppen ze ook nog wel eens vaak in de anus. Ja. Soms doen ze ook wel eens dingetjes te diep en dan komt het er niet meer uit. Nee. En die moest natuurlijk ook operatief verwijderd worden, want dit ging er echt niet meer uit. Nee. Nou, dankjewel. Alsjeblieft. Ja. Nou, ga maar liggen. Zal ik eens even laten zien hoe dit werkt? Dit noemen wij medisch fixatie. En dit doen wij eigenlijk bij patiënten die een gevaar zijn voor zichzelf. Die een bepaalde behandeling geen doorgang laten geven. Maar ook wel bij agressie of automutilatie of dat soort dingen. Ja, in sommige situaties is dit het beste wat we voor iemand kunnen doen. Hoe gek dat ook klinkt. Als iemand vast ligt, komen we ieder uur bij hem. Dan kijken we naar drukplekken. We kijken naar contracturen. We kijken naar schuifplekken. En dan komt elke dag het afdelingshoofd langs. De psycholoog komt elke dag langs. De psychiater. En die gaan kijken van joh, we kunnen één hand losmaken. We kunnen twee handen losmaken. En zo stapje voor stapje. Oké, stapsgewijs. Ja. Nou, dan zal ik je even laten voelen hoe dat is als je polsen helemaal vast liggen. Oh. Ja, over gewricht wordt helemaal naar beneden getrokken. Oh, je kan maar tot daar, ja. Nu kan het wel, maar normaal gesproken moet je voorstellen dat je dus alleen maar helemaal daar plat ligt. Vreselijk. Ja. Ja. Je kan dit ook niet goed uitleggen aan de patiënt, hè? Waarom je dit doet eigenlijk. Nee. Want die voelt zich alleen je maar vast. Je bent alleen maar de boeman. Ik ga je losmaken, ja? Ik ga je losmaken. Het is wel heftig, hoor. Ja, hè? Hoe vond je het? Ik vond vandaag een hele bijzondere dag. Ja. Van buitenaf, als je hier binnenkomt, het zal wel heel dreigend zijn. Nou, nu hebben we gelukkig geen situatie meegemaakt waarbij het heel dreigend werd. Natuurlijk kan dat wel gebeuren. Maar ik vond de sfeer voornamelijk heel fijn en echt leuk dat er zo diverse zorg wordt verleend. Ja. Ik wil heel erg bedanken. En tot slot, hoe kunnen mensen op de hoogte blijven van wat er hier allemaal gebeurt? Ja, je kan mij volgen op Instagram. Apstartje Bajesboerder Rick, R-I-K. Je kan de PI Haaglanden volgen op Instagram. En daar laat ik natuurlijk zien wat ik allemaal meemaak. Nou, hartstikke bedankt dat je er was. Leuk. Nou, jullie ontzettend bedankt dat we dit inkijkje mochten hebben. Oké, graag gedaan. We zijn aan het einde gekomen van deze, ik kan toch wel zeggen, bijzondere dienst. Wil jij nou op de hoogte blijven van nieuwe video's die nog gaan komen? Volg dan MBO Rijnland op het YouTube-kanaal en Lessen van Lieke op Instagram. En dan zie ik je bij een nieuwe video. Tot dan!